Hallo allemaal! Haags morgen! Zo, blauw naam. Hallo allemaal, de Haags van de Boer. We zijn er weer met een workshop vandaag. En een hele leuke, want wat gaan we maken? Een tackle, oftewel een lange hond. We hebben de simpele hond hebben we al een keertje behandeld. Maar we gaan nou de tackle maken. En de tackle, je blaast hem bijna helemaal op. Houd een klein beetje over, want dat heb je wel nodig voor de voetjes. En de tackle, hoe ziet de tackle eruit? Lang en lange oren. Wat je maakt is een lange snuit, want een tackle heeft een lange snuit. Lange oren, dus die worden haast net zo lang als zijn hoofd. Je ziet het? Zit ze vast. Dan heb je eigenlijk al een konijn, zo kan je het ook zien. Maar het is een tackle. Deze, zijn nek, maak je net zo lang als zijn oren. Je ziet dat de lucht er al ploep langzaam uitgaat. Je maakt kleine pootjes. Want daar staat de tackle bekend. Dan ga je naar de achterkant. Maak je ook weer kleine pootjes. En hij moet een kleine staart overhouden. Zie je? Een klein staartje. Zijn oren, die horen er eigenlijk nog heen. Dus wat doe ik? Ik doe zijn hoofd. Doe ik half hier doorheen. Zo. Je ziet dat hij al een beetje blijft hangen. Dan zet ik alles op zijn plek. En hij blijft ook niet altijd hangen. Zie je? Zo. Je zet zijn hoofd naar voren. Voilà. Een hele lange hond, oftewel de tackle van de Haagse Bloemenboer. Hij is geweldig toch? Kijk wel uit hè, want ze kunnen heel hard rennen. Hey, tot de volgende keer. En dank jullie wel voor het kijken jongens en meisjes. En wil je meer workshops volgen? Kijk even bij de Haagse Bloemenboer, want er staan er heel veel op YouTube hè. En volg de avonturen van Stepeltje en mij. Ze zijn hartstikke leuk. Dag, tot de volgende keer. En Stepeltje. De Haagse ballonnenboer. En stekeltje. Een konijntje of een olifant. Een paardje of een stier, ja. Ik maak hem echt zo voor jou. Roep maar welk dier. Wil je een papegaai, een tijgertje, een muisje of een slang? Een varken of een aapje, spinleeuw. Jongens, alles kan. Als je maar voor zeer graag doet, dan heb je hem heel